En met zijn vriendje aan het knuffelen. Shakalaka. Dit is van Scola. Kijk hem met de oogjes. Dit is chocomel. Hallo, welkom in deze nieuwe vlog. Het is maandagochtend. En ik vind maandagochtend altijd super lekker om, net als thuis in Nederland, op te ruimen. En gewoon schoon schip te maken, zeg maar de dingetjes van het weekend op te ruimen. Ik heb hier een ronde was die ik aan het opvouwen ben. Maarten is trouwens net mee naar de houtzagerij. Ja? Oh. En Nicky is hier met zijn vriendje aan het knuffelen. Ik ga nog even ontbijt maken. Lea is hier. Oh, heb je de schoentjes al aan? En de pyjama. Lea is overdag zo goed als zindelijk. Maar soms als we in de auto zitten of als ze ergens bij bezoek op de bank zit of zo, dan krijgt ze nog wel een lui om. Want dan ging het nog wel eens mis. All the strong boys together. Yeah. Shakalaka. Guta guta. Strong one. Terwijl Maarten met de jongens buiten aan het werken is en de kids eventjes een schermmomentje hebben, ben ik aan het improviseren hier voor het eten. Ik had nog wat ertjes, die ben ik aan het koken. Hier heb ik gehakt tomaten en ui. En ik heb nog wat pasta van thuis had ik die meegenomen. Tomatenketchup heb ik erin gedaan. En ik ga dadelijk die ertjes pureren om die ook in de saus aan de saus toe te voegen. Ah, hey, het is wel erg groen, hè? Even checken. Even die kleur nog even verbloemen met dit. Nee, je mag niet bijten. Oh nee! Oh nee! Guys. Dit is dus echt niet mijn favoriete shizzle. Look at that. Wat zeg je ervan? Lijkt wel of die ogen heeft, man. Zie je dat? Daar hebben ze schoenen voor gemaakt. Ik ben zo blij met mijn klamboe. Oh, prik. Mama, kijk. Hij is te prik. Het is geen idee wat voor dag het is. Een doordeweekse dag. Wij gaan. Bruce gaat naar de tandarts in Harare, in de stad, die 2 uur verderop ligt. Nee. En wij gaan even met hem mee, zodat wij wat boodschappen kunnen doen. Het is 7 uur in de ochtend. Life is full on hier. Ik wilde nog zeggen, als je ziet dat ik de volgende dagen wat vettig haar heb. Ik heb met Bethany gesproken, zij is kapster. En jullie kennen het verhaal wellicht. Hoe vaker je haar wast, hoe sneller en hoe meer vettig haar je krijgt. Dus zeg maar op het moment dat je dat vet of die olie bij wijze van eruit wast, gaat je haar nieuwe olie of vet produceren, zeg maar. En hoe meer dat doet, hoe meer dat geproduceerd wordt. Dus het advies is om 4 weken lang je haren pas iedere vierde dag te wassen. En als het echt te vettig is of je hebt een afslag of je vindt het vies of wat dan ook, kun je dus droog shampoo erop doen, want daarmee haal je dus niet het vet eruit. Dus ja, dan weten jullie waarom ik de komende weken misschien even met een vettige kop loop. Dan hebben we even onze favoriete iced tea ingeslagen. Dat hebben jullie in de vorige vlog of de vlog daarvoor kunnen zien. Ja, doe maar. Voor jou. Dank je. En ja, we zitten dus 2 uur heen en 2 uur terug. Dus we gaan onderweg even wat homeschooling doen. Dit is van Scola, heel leuk. Allemaal kaartjes met... Maar ik heb dit ook. Oh ja, dit hebben we ook. Allemaal kaartjes met van die afbeeldingen waarvan alles op staat. En dan moet je 2 kaartjes pakken en dan bedenken of er een rijm wordt. Oh, bij de kaartjes te vinden is. Bijvoorbeeld... mand, olifant. Driehoek,
doek. Beetje ver gezocht, maar dat is juist de creativiteit van dit spel. Maarten en Bruce die zijn even op een klus, dus ik ben even lekker met de kids aan het shoppen. Die kijken hier een oog uit. Na 2 weken op de farm. Niet aanraken, Lea. Kijken met de oogjes. Ja. Nee, niet. We moeten nou iets kiezen wat in de koffer past. Maar we kunnen wel iets onthouden voor Sinterklaas. Ik zit er met de UFO's. Kijk hier op deze kant. Wat heb je, Nick? Een witte chocomel. Hoe vind je hem? Vind jij hem ook lekker, schat? Nee, ik wil hem niet. Jij wilt hem niet? Ik vind hem ook wel lekker. We hebben 2 waakhondjes gekregen. You never know. Waakhondjes. En dit hier is ons eigen waakhondje. Kelly. Kelly, en hoe heet die andere weer? Kelly en Chloe. Oh ja. Nou, kijk. Chloe is... Kijk, wat ga je doen? Kelly is mijn vriendin, man. Hoe is het? Nee, de deur mag nooit open voor de muggen. Ja, Maarten is altijd aan het roepen, deur dicht, deur dicht. Hey Kelly. Huh? Ik kan ook eens spelen met... En hier, zij is een keer... heeft een keer een soort van gevecht gehad met wespennest. En daarom heeft ze allemaal zwarte puntjes op haar hoofd. Dat kan je nog niet goed zien. En volgens mij heeft ze haar broer en zus of zo verloren in dat gevecht. Ja, ja. 1 of 2 honden zijn dat. Bij 2 zelfs. Ja. Dit hier hebben we liggen in Azië. Ja. Dit? Dinosaurus? Nee, dat is denk ik een gecko of een lizard. Lizard. Mm-hmm. Wil je die? Ja. Mijne. Die ligt lekker op het... Mijne. Hallo. Ik heb het Sinterklaasjournaal gedownload. De eerste 2 afleveringen. We gaan even homeschooling doen. Ik heb tegen Nick gezegd dat hij 5 spulletjes mocht verzamelen in huis. Waarvan en de camera doet mee. En de camera doet mee. 5 spulletjes waarvan hij wil weten hoe het in Engels heet. En dan gaan we daar een zinnetje mee maken. Goed? De tas. De tas? A bag. Back. Ja, back. This is a back. Goed zo, heel goed. This is a test. A test? A back. Ja, goed zo. This is a bottle. Goed zo. Camera. Back. And a bottle. Bottle. This is tea. Goed zo, this is tea. Bij Bethany in de wei staat een nieuw kalfje. Haar moeder had niet genoeg melk, dus daarom moet ze de fles krijgen. Daarom staat ze hier in deze wei. En de moeder is erbij geplaatst om haar een beetje gewoon gerust te stellen. En om te proberen of de melk misschien toch nog op gang komt. Dus Nick en ik, we gaan even kijken, hè, schat. De allerkleinste. Nou, laat maar eens zien. Wat gebeurt er als ik deze geef? Dan moet ik eentje pakken. Oké. Okay. Ja, dan ga jij verliezen. Hipsa. Hipsa. Die moeder wil het kalfje beschermen. Het kalfje moet natuurlijk gewoon drinken. Benjen, de kok van Bruce en Sue, die heeft super lekker toetje gemaakt. En voor ons is ook custard. Dus een soort pudding en iets uit de oven. Iets, ik weet het niet meer, iets met boter en krentjes. En ik laat jullie zien. Dit dus. Is dit een toetje? Met. Maar ik wil dit. En? Nicky, Lea?
Ja, lekker. Het ziet er heel lekker uit. Het is donderdagochtend. Het wordt vandaag een beetje een dag van inpakken onder andere. En lekker met de kids bezig zijn. Maarten gaat weer met het huisje bezig. Vanmorgen gaan we op vakantie. Een lang weekend weg. Naar Cariba. Het is nu 7 uur. Dadelijk komt Boos. Dan hebben we studie. En dan heb ik ondertussen wat dingetjes klaargelegd. Zodat de kids zich kunnen vermaken. Puzzeltjes. Hij is gewoon uit het nest nu, omdat hij nu moet gaan leren vliegen. Baby, zij moet ook leren lopen. Maar ja. Mama. Kijk. Hallo. Hoe kan hij vliegen naar zijn moeder, mama? Hij kan nog niet vliegen. Hij moet nog leren, maar mama komt naar hem toe. Maar kijk. Hoe kan je dat recht doen? Wauw. Oh, kijk, hij gaat hier bijna vallen. Hij moet leren vliegen. We gaan om 5 uur, het is nu 4:30, gaan we eten bij Boos en Zo. En dan gaan we naar Palmtree, naar het dorpje. En daarvoor, omdat het in de avond is en het donker wordt, kleed ik de kinderen. Hallo allemaal, wat fijn dat je bent. Hallo allemaal. Daarvoor krijgen de kinderen lange mouwen aan, omdat ik dat insectenspul niet op hun huidje wil sprayen. Want Nick kreeg daar eczeem van. Dus krijgen ze lange mouwen, lange broek aan en daar spullen op. Spullen. En verder ben ik alles aan het klaarleggen voor morgen. Want morgen gaan we naar Cariba op een soort vakantie. We moeten dus ook van die hoeden en zo meenemen, omdat we op de boot gaan vissen. Dus ik ben de koffers aan het pakken voor van alles en nog wat. And is it no fun and need to communicate this? No, I don't know.